Waarom zijn pigmentcodes belangrijk? Hallo, mijn naam is Bijka en ik maak tutorials over allerlei teken- en schildermaterialen. En deze keer een stukje theorie over pigmentcodes, want die zijn te vinden in de kleine lettertjes op je verpakking. En zo'n pigmentcode is altijd opgebouwd uit een P van pigment dus. Daarna komt een letter wat de kleurfamilie aangeeft en dat is in het Engels. En daarna volgt een cijfer of meerdere cijfers. En dat samen is een unieke code voor het pigment. Hier volgen 2 tips waarom het handig is om erop te letten. Elke fabrikant is helemaal vrij om zijn eigen benaming aan de verf te geven en ook zijn eigen recept daarin te stoppen. Daar ga ik voorbeelden van laten zien. Ik heb hier een Carbon Black van het merk Colden en ik heb hier een Lampenzwart van ARA. Verschillende benamingen, maar dezelfde pigmentcode, de PBK7. En in dit geval dus BK van Black en dan wordt de B en de K genoemd om verwarring met de blauwe familie te voorkomen. En die Carbon Black, dat is dus een pigment gewonnen uit organische verbranding, uit roet. En de Lampenzwart, ja, die naam die zegt het eigenlijk al een beetje. Er werd vroeger ook lampolie verbrand en daarvan de roet, dat is dus weer dat carbonpigment. En daarom heeft deze fabrikant het Lampenzwart genoemd. Dus ja, als je dus heel erg inzoomt op het verhaal over wat Carbon Black is, wat het pigment is, dan kun je het er misschien uithalen. Maar het is dus makkelijker om gewoon even naar de codes te kijken op de verpakking. Die PBK7, dat is ook het pigment van de Indian Inkt. Werk je dus ook met gemengde technieken, dan weet je van als je deze 3 door elkaar heen gebruikt, dat je dan een zwart hebt met een beetje koelere ondertoon. Ik ben zelf dus ook altijd heel dol op die Carbon Black pigmenten. Heb ik er nog een ander voorbeeld en dat is de oxide zwart. Gewonnen uit ijzeroxide, dus deze fabrikant blijft qua benaming heel dicht bij waar het pigment ook uit gewonnen is. Marszwart verwijst naar de planeet Mars en daarop komt veel ijzeroxide voor. Dus ook logisch. Dan zou je zeggen, deze 2 zijn gelijk. Maar lees ik op de verpakking, dan lees ik dat Marszwart van ARA een mengkleur is tussen PBK7, dat was het Carbon Black pigment, en PBK11, dat is dus het ijzeroxide pigment. Dus ARA heeft zichzelf de vrijheid genomen om hier een mengkleur van te maken. Maar niet elke marszwart is dus een mengkleur, dus van een andere fabrikant kan het wel weer bestaan uit alleen die PBK11. Goed, dat blijft dus uitkijken, niets te veel gezegd denk ik. Wat wel heel handig is, dat we net hebben geconstateerd dat je eigenlijk al de receptuur van de verf op de verpakking ziet staan. En daarmee kun je ook zeker je voordeel doen. Heb ik hier een mooie kleur met een sprekende naam, hemelsblauw. En als ik naar de kleurcodes kijk, dan zie ik dat die is opgebouwd uit een PW6, dat is een titaanwit, en een PB15, dat is een Fatalo blauw. Nu heb ik deze 2 kleuren als standaard in mijn basispalet. Dus eigenlijk had ik deze kleur niet hoeven kopen, want ik had hem makkelijk kunnen mengen van mijn 2 basiskleuren. Komt die Fatalo blauw je nu helemaal niet bekend voor, maar schilder je altijd met een primair cyaan, bijvoorbeeld uit de serie van Amsterdam, kijk dan ook even op de verpakking, want hier staat op dat het is opgebouwd uit een PB15, weer dat Fatalo blauw pigment, en een PW6, dus titaanwit. Dat betekent dat dit 2 mengkleuren zijn en deze 1 pigment bevatten. Nu is pigment natuurlijk verantwoordelijk voor de kleur van je verf, maar ook voor de transparantie en tintkracht.
En dat kun je hier heel mooi zien. Phthalo blauw is een transparant pigment, dus heeft het helemaal een open vierkantje. Titaanwit is een dekkend pigment, dus heeft het een zwart vierkantje. Cyaan is een halftransparant, want het zit hier tussenin. En hemelsblauw is een helemaal dekkende kleur. Dat betekent dat er heel veel titaanwit is gebruikt en maar een heel klein beetje phthalo blauw om deze tint te krijgen. Nu is dit allemaal een vrij duidelijk verhaal, maar wat als je een pigmentcode tegenkomt die je niet in je standaard palet hebt? Kun je dan nog iets nabootsen, daar iets van leren? Daar heb ik hiervan een voorbeeld. Dat is een turquoise-groen en die is opgebouwd uit een PG7 pigment. Nou, ik heb geen groen in mijn basispalet. En een PB15 staat erop, dus dat is wel weer die phthalo blauw. En een PW6, dus dat is weer de titaanwit. Dus 2 kleuren pigmentcodes heb ik wel. Die PG7, daar ben ik even ingedoken, dat is een phthalo green, want dat is dus ook een pigment. En dat heb ik dus geprobeerd na te bootsen door de phthalo blauw te mengen met een oker en een cadmiumgeel licht. Zo kon ik dat toch vrij goed nabootsen, deze turquoise. Natuurlijk niet helemaal, want ik mis de tintkracht ook van die phthalo green. Maar als je gaat mengen kun je jezelf ook afvragen hoe belangrijk is het om dan zo'n turquoise aan te schaffen. Want maak je een schilderij alleen met je basiskleuren, dus ga je daarmee mengen en probeer je daar zoveel mogelijk kleuren mee te mengen, dan zul je zien dat als je die kleuren alleen gebruikt, dat er ook een eenheid in je werk ontstaat. Maar je kan dus wel veel leren van wat je op de verpakkingen ziet. Tot zover deze video over pigmentcodes. Ik hoop dat je er je voordeel mee kan doen. En heb je nog vragen of opmerkingen? Stel ze gerust in de comments. Ik ben hier echt heel nieuwsgierig naar. En wil je nog graag meer weten over kleuren mengen en acrylverf? Check dan ook even alle video's die ik daar al over heb gemaakt op dit YouTube kanaal. En ben je trouwens nog niet geabonneerd op mijn YouTube kanaal, mag ik je dan uitnodigen om dit te gaan doen. Want het helpt mij om deze video's te kunnen blijven maken. Bedankt voor het kijken. Blijf experimenteren, dus ook met pigmentcodes en graag tot de volgende keer.